Dames en heren, binnenkort vieren wij ons tweede lustrum. Wij zijn al 10 jaar bezig met promotie en geven een extra duwtje aan dansers, zangers en muzikus. Puerto Latino wordt mede mogelijk gemaakt door alle vrijwilligers en wordt niet alleen uitgezonden in Nederland, maar ook op Aruba en op de Antillen. Ondernemers, promoveer uw bedrijf bij ons. Wij garanderen nu een verhoging van uw verkoop. U kunt ons bellen of schrijven, want wij hebben een prachtdeal voor u. Spelen op, een gevoel alsof ik toch. Mijn maag begint te draaien, mijn gedachten slaan op hol. Dit is het moment waarop ik weken heb gewacht. Eindelijk is het zover, het scenario al bedacht. Nee. En geniet van elke minuut. Een druk op de bel verbreekt de stilte bruut. Neem me mee verder naar jou. Als ik je aankijk, glimt het in je blauwe ogen. Een passievuur dat nooit lijkt uit te doven. Ik heb vannacht gereserveerd in restaurant mijn bed. Als ik je aankijk, glimt het in je blauwe ogen. Een passievuur dat nooit lijkt uit te doven. Ik heb vannacht gereserveerd in hotel mijn bed. De reis naar jou gaat veel te snel voorbij. Maar ik ga weer op vakantie en de bestemming, dat ben jij. Dat ben jij. Als ik je aankijk, glimt het in je blauwe ogen. Een passievuur dat nooit lijkt uit te doven. Ik heb vannacht gereserveerd in hotel mijn bed. Dat ben jij, op reis naar jou. Op reis naar jou.